Ja, de kamer is lopen zo, hè? Ja, wat fijn. Ja. En het vraagt dat ook steeds meer, hè? Tenminste, dat is wel zo. Energie of gewoon zo. Ergens in de afgelopen jaar, inmiddels bijna anderhalf jaar, ben ik begonnen nog af en toe wat op te schrijven over corona. Daar kun je natuurlijk niet omheen. En nou, eerst dachten we dat dat nog wel een keer over zou waaien, dat nog een keer voorbij zou zijn. Maar ik kom er tot mijn schrik achter dat de coronaperiode nu al zo lang duurt dat ik te veel gedichten heb om bij het begin te beginnen. Dus ik begin een soort chronologisch overzicht in gedichten vanaf de lockdown in december. In december 2020. Kerst in 2020. Het was rustig in de kerststal. Tegen alle verwachtingen in bleef de herberg dit jaar leeg en was er plaats genoeg voor Jozef en Maria. Doordat er een bevel was uitgegaan van Mark en Hugo, hoefde Jezus de eerste dagen van zijn leven niet door te brengen in een kribbe, maar lag in bed tussen zijn ouders in het enige verwarmde vertrek van de herberg. De os en de ezel stonden eenzaam in de kerststal. Geen herders, geen schapen en zeker geen wijzen uit het verre oosten. Ook al zagen zij van verre de ster boven Bethlehem, zij bleven waar ze waren. Een zangverbod had het engelenkoor tot zwijgen gebracht. Zo werd het in 2020 een kerstverhaal van niks. Ja, mooi. Ik heb al een aantal jaren bij Oud en Nieuw, als iedereen een beetje melancholischer wordt, ook een gedicht geschreven. En meestal schrijf ik zomaar een beetje wat er in me opkomt uit de losse pols. En toen dacht ik van, laat ik eens even googlen op aan welke voorwaarden een sonnet ook alweer moet voldoen. Dus ik heb gepoogd in een terugblik op 2020 een sonnet te schrijven. En dat heet Afstand. De schilder mengt de kleuren op zijn palet. Probeert het jaar in beeld te vangen. Toets na toets wordt op het doek gezet. Zijn geestdrift kleurt weldra zijn wangen. Hoe schilder je afdoend een roerig jaar, met zoveel zorg en veel verdriet? Na vele uren is hij eindelijk klaar. Doch echt tevreden is hij niet. Van dichtbij ziet het er niet uit, niet mooi, niet fraai en zelden krachtig. Dan neemt de schilder een besluit. Met afstand kijkt hij naar zijn beeld van een jaar. En wat hij ziet is plotseling prachtig. Op afstand kwamen mensen dichter bij elkaar. Mm. Ja, mooi. Ja, mooi. That's happening. Yeah. Geboortegolfjes. Komt er 9 maanden na de eerste golf, 9 maanden na de tweede golf en 9 maanden na de derde golf, telkenmalen weer een geboortegolf. Zijn de pieken in die statistieken bij elke golf weer even hoog? Welke betekenis krijgt dit dan over enkele decennia in het leven en het beleven van dan jongvolwassenen? Te weten, te zijn verwekt uit verveling. Die met hetzelfde gemak verdreven had kunnen worden door Netflix of gezelschapsspel. Zou het niet zoveel fijner zijn te leven in de wetenschap dat door pa en ma na de laatste lockdown vervuld van het geluk dat alles weer mocht, verlost van de noodzaak tot 1,5 meter afstand en door het huid-op-huid contact van gevaccineerde lijven opgewekt verlangen, puur geluksgevoel al in het moment van conceptie werd meegegeven. Dit gaat over al die mensen die vechten voor een idee van vrijheid die ons wordt afgenomen door onze regering en het coronabeleid. En de vormen die dat dan weer aanneemt. Vrijheid. Vechten voor vrijheid tegen een vijand die een vriend had kunnen zijn in plaats van de personificatie van alles wat tegen zit en zoveel nu treft. Het wachten op betere tijden door velen verleerd. Niet delen in vreugde, maar zoeken naar strijd in plaats van te zien wat alles allen verbindt. De ziekte alleen niet vervelend genoeg. Een dreinende dreiging op pleinen, in straten, vervult ons met afschuw, maar verdrijft niet onze hoop. Want de zwijgende massa achter ramen en deuren
bewaart zijn geduld en vooral zijn verstand. Persconferentie. Daar zijn we ook aardig aan gewend geraakt inmiddels. Persconferentie. De pers meldt een dag voor de persconferentie al waar het kabinet mee gaat komen. Ja, precies. Tijdens de persconferentie blijkt dat door het kabinet precies wordt verteld waardoor de pers over de conferentie vooraf werd aangekondigd. Dan volgt het spannendste moment van de persconferentie. Het moment dat de pers al zijn vindingrijkheid aan mag spreken om vooral kritische vragen te stellen over de inhoud van de persconferentie. Als al deze vragen zijn gesteld, zijn we aan het einde gekomen van de persconferentie en kunnen we vaststellen dat alle vragen voordat ze gesteld waren, eigenlijk al waren beantwoord tijdens de persconferentie. Na de persconferentie besteedt de pers in een praatprogramma samen met enkele deskundigen een ruime tijd aan het vaststellen van de vragen die hadden kunnen worden gesteld aan het einde van de persconferentie. Het hoogtepunt van de avond was gelukkig weer de weergeloze estafette act van twee doven tolken tijdens de persconferentie. Ja. In mei mocht ik het eerste prikje halen. Fascinerende vaccinatie. 15 minuten onder toezicht na de eerste vaccinatie. 15 minuten. Net genoeg om de fascinerende en bevreemdende sfeer ten volle te ervaren en deze ervaring in te printen en te beschrijven en zodoende te bewaren voor de geschiedschrijving van het jaar 2021. 15 minuten. Zo'n 20 mensen tegelijk in keurige rijen op 1,5 meter voor, achter en naast elkaar kijkend naar de klok die langzaam verder tikt. Ik vraag nog welke film er draait. Maar humor geeft geen pas vandaag in de sporthal van Borculo. 15 minuten zijn verstreken aan het eind van deze regels als ik weer naar huis toe mag. Op naar de volgende fascinerende vaccinatie over 6 weken. En dan tot slot, waar het allemaal toe dient, het gedicht Later. Later, als ik groot ben, dan vier ik mijn verjaardag weer. Er is dan met vrienden bij elkaar geen enkele reden meer om bang te zijn voor veel te veel en te dichtbij. Later, als ik groot ben, dan geven mensen mij gewoon een hand. Of zelfs een zoen. Waarom zouden ze dat niet doen? Op die ene dag in het hele jaar wanneer ik verjaar. Later, als ik groot ben, zitten we weer gezellig naast elkaar. Schouder aan schouder, zij aan zij, dij aan dij. En als de bank te smal blijkt voor ons allen, zetten we gewoon een stoeltje bij. Later, als ik groot ben, wordt er gewoon weer gefeliciteerd. Wordt er luidkeels en ongedwongen in de gloria gezongen. Wordt er hard gelachen en is de soberheid voor even niet de grootste deugd. Maar geldt weer als vanouds decreet. Hoe meer zielen, hoe meer vreugd. Ja. Rob. Samen zijn en verbondenheid. Ik ben erachter gekomen dat het voor mij heel belangrijke drijfveren zijn. Net zoals zingeving. En ja, dat we eigenlijk allemaal heel ver terug, als je het bekijkt, allemaal familie zijn eigenlijk. En ja, dan snap je ook niet waarom er zoveel strijd en oneenigheid is over zulke onbenullige dingen. Ik denk dat we juist door ons mee te laten voeren in de gekte soms een beetje de verbinding met elkaar en maar ook met moeder aarde kwijtraken. En daar heb ik een nummer over geschreven. Brothers and Sisters. We all neglected our mother.
disappointed her in many ways. And I think we all ever meant to make for the chaos and the pain that we've caused. Brothers and sisters, haven't we wandered off? Have we forgotten how to live in harmony with our world? We wander so far away, so, so, so far away, so, so far away. We are wasting precious time while our mother is crying out loud. But we are not able to hear her, 'cause deaf have we become. Brothers and sisters, haven't we wandered off? Have we forgotten how to live in harmony with our world? We wander away, so, so far away. Maybe it's not too late to turn the tide. Maybe we can help our brothers and sisters to see. Maybe we can take off their blindfolds and restore the family tree. Brothers and sisters, haven't we wandered off? Have we forgotten how to live in harmony with our world? Nu weer nog wat drama. Ik zei het toch. Wordt een beetje bij singer-songwriter toch? Dramatische teksten schrijven. Dit lied heb ik geschreven na mijn scheiding. Eigenlijk pas toen ik dat verwerkt had. Ja, zoals sommigen misschien wel weten, is scheiden niet echt leuk. Ja. Je komt op een punt in een relatie dat je probeert te redden wat er te redden valt. En je kunt linksom of rechtsom lullen, maar eigenlijk weet je altijd dat het gewoon voorbij is. En dat eigenlijk alles wat er gezegd wordt nog steeds erg veel pijn doet. En
ja, je probeert die tijd een beetje uit te zitten tot je verder kunt. En ja, en daar heb ik dit nummer over geschreven. Het heet Broken Spell. Omdat ik vond dat de magie weg was. No need to say, no need to tell, no need to speak up what I already felt. No need to show, no need to accuse, no need to hurt more, I'm already bruised. And it has become so clear now, for too long I just didn't want to see that a spell we once had is broken. And all that remains feels different than before. No need to yell, no need to solve, no need for needing anything else, no need for sharing, for sorting it all out. There's no need for stitching, 'cause I'm past a doubt. This has become so clear now, for too long I just didn't want to see that a spell we once had is broken, and all that remains feels different, different than before. And I know that I made the choice to go. It's long, long gone, and all that remains is me and my heart that is sore.
een paar gedichtjes over verstand en geheugen. En ja, wat daarin soms ook niet helemaal goed kan gaan in de vorm van beperkingen. Deels komt uit de jaren geleden dat ik in de zorg heb gewerkt. Dus daar komt het een beetje vandaan. Bonte avond. Het unieke geluid. De tweestemmige gekte op de bonte avond. Tergend langzaam gezongen clublied van Feyenoord. Hand in hand. Kameraden. Hand in hand. Voor Feyenoord. 1. Overstemd door ongeduldige en luidruchtige aansporing. Toedan, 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 toedan. Hand in hand, kameraden. Tweestemmig als in een compositie van melodie en rap. Waarbij een schijnbare tegenstelling zorgt voor harmonie en een unieke beleving. Koesteren. Meneer herinnering aan al wat mooi was, genoeg is in het hier en nu, valt er weinig nog te wensen. Want genoeg is dan genoeg. Zo vult een mooi en rijk verleden het hart tot in het heden. Is zelfs de toekomst vol van vreugde om de gedachten aan wat was. Dit gaat over het respect voor vergeten herinneringen. Herhaal verhaal. Later, als alleen hier en nu nog bestaat. Later, als ik elke dag mijn verhaal herhaal. Ik geen nieuwe herinneringen meer maak, omdat alleen vandaag en dat verhaal nog bestaat. Later, als ik leef op jouw aandacht, geef me dan jouw enthousiasme als ik herhaal wat ik verhaal. Luister en geniet alsof je het voor de eerste keer hoort. Ik voel dat ik leef als je blijft bij mij en mijn verhaal. Het gaat over hetzelfde, het is meer concreet. Brazilië. Pret in de ogen. Kleur op de wangen. Bij de zoveelste keer hetzelfde verhaal. Door het grote vergeten elke ochtend hetzelfde verhaal. De oogopslag, het genieten van een moment. Een moment van contact verveelt nooit. Contact verveelt nooit. En voorspelbaarheid brengt rust. Ik heb nog een leuke cover, denk ik. Het is van Jim Croce. Dat is een artiest die mij heel erg inspireert door zijn bijzondere stem en verhalende manier van vertellen. Hij is helaas niet meer onder ons. Ook veel te jong overleden door een vliegtuigongeluk. Toen hij eigenlijk net begon door te breken. Het is een tragisch verhaal, maar ja, ik vind zijn nummers gewoon prachtig. En, ja, hij heeft altijd wel een soort van verhaal waar een of andere bad guy zeg maar, de hoofdrol speelt. Of iemand die dan later weer een lik op stukken krijgt. Zeg maar. Dat vind ik gewoon heel, ja, ik vind het een heel leuk nummer en die wil ik graag met jullie delen. Don't mess with Jim. Uptown got its hustlers, the Bowery's got its bums. 42nd Street got Big Jim Walker, he a bull shooting son of a gun. Yeah, he big and he dumb, there's a man can't come, but he's stronger than a country horse. And when the bad folks all get together at night, well, they all call Big Jim boss, just because. They sing, he don't talk on Superman's cape. He don't spit into the wind. He don't pull the mask of an old lone ranger. And you don't mess around with him. Da dee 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 dee. From down south Alabama come a country boy. I'm looking for a man named Jim.
I'm a pool shooting boy, my name's Willie McCoy, but on the home they call me Slim. Yeah, I'm looking for the king of 42nd Street, he's driving a drop-top Cadillac. Last week he took all my money, and it may sound funny, but I come to get my money back. And everybody say, Jack, who don't you know? You don't talk on Superman's cape, you don't spit into the wind, you don't pull the mask of an old lone ranger, and you don't mess around with Jim. Da dee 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 dee. Well, a hush fell over the pool room when Jimmy gone bopping on Cobble Street. And when the cotton were done, the only part that wasn't bloody were the soles of the big man's feet. Yeah, it was cutting about 100 places, and he was shot in a couple more. Well, you better believe they sang a different kind of story when the big Jim hit the floor. And they sing, he don't talk on Superman's cape, he don't spit into the wind, you don't pull the mask of an old lone ranger, and you don't mess around with Slim. Well, Big Jim got his hat, find out where he's at. Sure not hustling people strange to you, even if you do got a two-piece custom-made pool cue. You don't talk on Superman's cape, you don't spit into the wind, you don't pull the mask of an old lone ranger, and you don't mess around with Jim. Da dee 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 dee. De volgende is van Hozier. Ik zat een tijdje in een bandje en ik kende het nummer eigenlijk helemaal niet. Hadden voor de oefening de eerste repetitie dan maar bedacht dat iedereen maar een cover op moest geven. En dan moest iedereen die instuderen en als we dan samen konden komen, dan konden we in ieder geval iets spelen. En ik vond het zo'n vet nummer dat ik dacht van zou daar misschien leuk zijn om daar een akoestische cover van te maken. Dat heb ik dus gedaan. Het heet Arsenis Lullaby. Het gaat eigenlijk over een pyromaan, zeg maar. Ja. Some would sing and some would scream. You soon learned you have few choices. I learned the voices died with me. When I was a boy, I'd sit for hours staring into open flames. Something in it had a power, could barely tear my eyes away. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demons, always keep them on the leash. My senses fooled me.
thought gasoline was on my clothes. I knew that something would always remain. I knew this sin was mine alone. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demons. Always keep them on a leash. When I was a man, I thought it ended. Well, I knew love's perfect ache, but my peace has always depended on all the ashes on my way. All you have is your fire and the place you need to reach. Don't you ever tame your demons. Always keep them on a leash. Always keep them on a leash. Always keep them on a leash. Die dame met, heeft die wel eens gezien? Relaties. Ik had het er ook al volgens mij even over. Het liedje heet One More Try of Worth a Try. Het gaat eigenlijk over, dat heb ik eigenlijk geschreven nadat er tussen ons een keer wat oneenigheid was. Dat komt niet zo heel vaak voor, maar we hebben dat ook wel eens thuis. Mijn partner en ik. En ja, ik vond het wel heel leuk om dat contrast in het nummer te verwerken. Maar ja, dat je eigenlijk als je het de moeite waard vindt en je geeft om elkaar, dat het eigenlijk niet uitmaakt. Omdat je ook mekaars mindere kanten kunt waarderen. Ja, dat het altijd wel weer een poging waard is. I am a peculiar man in many ways, and even on my best days, I'm quite strange. And you are a hard-headed woman, oh baby. Strong and independent, they say, I would say a little stubborn maybe. And on those days when all reason is put aside, well, that's when I call in the cannons and your cavalry arrives. 'Cause sometimes, oh, we struggle. Sometimes, oh, we provoke. Sometimes we just fail to understand each other. Oh, baby. Well, you have your ways, and I have mine. Well, our views can differ sometimes, a little hard to align. And I have a temper which can make me so rude. And you like to stretch the boundaries of my patience, baby, and honey, that's no good. And when I'm in my best hangry asshole mood,
Well, you pull out the fake tears card and refuse to cook my food. And sometimes, we struggle. Sometimes, we provoke. Sometimes we just fail to understand. But baby, oh baby, let's give it one more try. Although we struggle sometimes, it's still worth a try. Let's give it one more try. Although we struggle, baby, it's still worth a try. Sometimes, we struggle. Sometimes, we provoke. And sometimes we just fail to understand each other. But baby, baby, let's give it one more try. Although we struggle sometimes, it's still worth a try. Let's give it one more try. Although we struggle sometimes, it's still worth a try. Thank you. One more try. Je kunt veel over haar zeggen, Rob. Een gevoel voor timing heeft ze wel. Ja, nou, of niet? Gevoelige plaat. Op een mooie woensdagmiddag. Weinig blad nog aan de bomen. Herfst, dat wel. Toch zon overgoten water van de berkeltak. In dat decor tonen op het juiste ogenblik twee flitsende gedaantes hun unieke veerpracht. Het bijna onnatuurlijk blauw weerkaatst het zonlucht in hun lage vlucht. Te snel om te vereeuwigen met een foto, maar intens genoeg om vast te leggen op de gevoelige plaat van ons geheugen. Dankbaar voor dit moment vervolgen wij de wandeling. Herfst. Niet voor te stellen, het komt echt weer aan. Voor de kou, voor de duisternis, voor de natuur zich voor maanden diep in de aarde onder nevelen en in lange nachten schuilhoudt, als de natuur zich net voor het vallen van de bladeren nog eenmaal koestert in de late, lage middagzon, toont zij een laatste keer uit alle macht haar mooiste kleuren. Alsof zij zeggen wil, vergeet me niet. Ik kom terug. Ik weet niet of dit voor de mannen en de vrouwen onder ons herkenbaar is. Heel kort gedichtje. Samen winkelen. De man staat al met 3 benen buiten, wanneer de vrouw nog met 6 handen en 10 paar ogen langs 26 kledingstukken gaat. Masochist. Ik kan je missen als kiespijn, zei de masochist. Dus ik wil dat je altijd bij me blijft. Taal. Zinloos. Wat heeft de taal voor zin als niet woord voor woord in samenhang verschijnt en van begin tot eind het onderwerp en het gezegde met elkaar verbindt? Hoe maak je dan je punt aan het einde van je zin?
een zelfbouwpakket voor een gedicht. Tot nu toe is het nog niemand gelukt. Gedicht IKEA. Lees in aantal en getal één voor één, maken van dit handleiding waar die thuis hoorden, gedicht. Eerst de, het zijn er velen, van 1 tot 10, je zult wel snappen, je gelooft het werkelijk niet waarom dat moet. En dat aan het eind proef ondervindelijk zorgvuldig door 3 komma's en voor het ook wel zien dat alleen aandacht je achterbleef met een einde, omgekeerd en het volgen, je rijp bent voor 2 onderwerpen van de regels, leidt tot voorkomen van, neem het niet licht, vaststellen. Dat begin, 1 punt ook verkeerd van het gedicht, controleer de onderdelen gefrustreerd en verbolgen door dat bleek en tenslotte nog 1 zin, tot je verdriet, komma, komma. En nog wat interpunctie ontdaan van het tussenstuk, toch en 3 werkwoorden, totaal onduidelijk waar die thuis hoorden, volgt dan de stappen, duidelijke functie, ontdaan van elke zin het gesticht. Omdat ik het zelf bedacht had, was het mij wel gelukt. IKEA-gedicht. Lees voor het maken van dit gedicht eerst de handleiding zorgvuldig door en neem het niet licht. Controleer de onderdelen 1 voor 1 in aantal en getal, het zijn er velen. Volg dan de stappen van 1 tot 10, je zult wel snappen waarom dat moet. En uiteindelijk proef ondervindelijk ook wel zien dat alleen aandacht en het volgen van de regels leidt tot voorkomen van gefrustreerd en verbolgen, vaststellen dat begin en einde omgekeerd, het tussenstuk toch ook verkeerd, en dan dat aan het eind van het gedicht je rijp bent voor het gesticht. Doordat bleek tot je verdriet, je gelooft het werkelijk niet, je achterbleef met 1 punt, 3 komma's en nog wat interpunctie, ontdaan vanuit duidelijke functie, 2 onderwerpen en 3 werkwoorden, totaal onduidelijk waar die thuis hoorden, en tenslotte nog 1 zin, ontdaan van elke zin. Rob gaat het afsluiten. Eindelijk eens een keer zelf dat ding wegzetten. Ja, dat is zo. Je leert het nou een keer, Jan. Ja, ik heb een, zoals ik al in het begin zei, een traject gevolgd. Onder de noemer een NLP-traject, een NLP-opleiding, neurolinguistisch programmeren. Ik moet wel daarbij vermelden dat het, als dat puur en alleen NLP was geweest, dan waren ze mij echt kwijt geweest. Maar er zat wel een heel stuk meer bij aan. Prachtig wat deze mensen doen. En als eindopdracht voor het laatste weekend moest ik een presentatie geven over mijn ontwikkeling en wat ik had geleerd. En ja, hoe anders dan voor mij ook dat dat een liedje moest worden. En wat het mij het meest heeft gebracht is eigenlijk dat ik thuis ben gekomen bij mezelf. En thuis bij mijn gevoel, want ik dacht wel dat ik kon voelen, maar eigenlijk zat er een hele dikke laag met ellende en rotzooi bovenop. Ik kreeg de tip van mijn trajectbegeleider van, ja, dat is gaaf, doe dat met je gitaar en dan hou je het lekker klein. Dan denk ik, nou, veel kleiner wordt hij niet. Dit is een gitarlille, dat is eigenlijk een kruising tussen een ukulele en een gitaar. Het voordeel dat je wel een beetje die twang hebt, die, alleen dan niet met 4 snaren. Dan zou ik weer een hele hoop andere akkoorden moeten leren. Ja, en ik hou het klein. Ik kan dat ding ook niet uitversterken, dus ik wil zeggen, ik ga hiervoor zitten en luisteren. When I woke up one morning, suddenly I realized that if I wanted to be happy, I had to stop living a lie. I looked at my emotions, but I couldn't feel them.
I kept the door locked for so long, not able to set them free. And every time I had to feel, I froze, got paralyzed, I got so scared. I couldn't cope with all those emotions, man. I grew numb, my ego grew big, grew so big, so large and tall. Left me standing in the shadows, empty-handed, and my heart, it ran so cold. I'm heading home, I'm heading home. Deal with the past and face the pain. I'm heading home. Oh, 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 oh. Lost, I kept on searching. I sat down at the back of the bus, kept judging everyone except myself, leaving me empty. I felt so alone, a stray dog I became always, had to go somewhere. Always on the run, but nowhere I felt at home. My ego grew big, grew so big, so large and tall. Left me standing in the shadows, empty-handed, and my heart, it ran so cold. Now I'm heading home, I'm heading home. Deal with the past and face the pain. I'm heading home. Whoa. I'm heading home, I'm heading home. Cause I've been running for far too long. I'm heading home. Whoa. But one day life surprised me though, when I met my guardian angel. She took me by the hand and led me to this place where I felt safe and sound. The safe haven for the mind, where true wisdom can be found. Dr. B said, join me on this journey and help me spread the word. I'm heading home, I'm heading home. Cause I've been running far too long. I'm heading home. Whoa. I'm heading home, I'm heading home. Cause I've been running for far too long. I'm heading home. Laatste nummer. Rob, ga je de box een heel klein beetje deze kant op draaien? Tuurlijk. Dank u wel. Hier zit allemaal daar, hè? Dat klopt ook. Zou ik ook een beetje bijdraaien dan? Alles kwijt. Het laatste nummer. 2 jaar geleden ging ik met mijn lieve vrouw op vakantie naar Schotland, zoals zo vaak, en lekker kamperen. En ondanks dat ik gescheiden ben, had ik toch bedacht dat ik het nog een keer wilde proberen. Maar dan dit keer op de goede manier met de juiste persoon. En ik wilde daar een aanzoek doen, dat moest natuurlijk wel, ook met muziek, op het strand. Lekker cheesy. Ik heb er heel erg verrast en ik maakte er een mooi verhaal van. Het was van
ik wil graag een liedje van mij opnemen, een video, dus ik wil dat jij het filmt. Ja, alleen toen ik het liedje begon te spelen, had ze geen idee welk liedje dat was. Goed, corona kwam ertussen. We zijn nog steeds niet getrouwd, maar nog steeds wel blij verloofd. En het gaat zeker nog gebeuren volgend jaar. Dus deze is van mij. Remember it like yesterday, the time that we first met, the moment I first laid eyes on you. True love finally made sense. Never before true love finally made sense. And the more time we spend together, the more you reveal your heart. I discovered the beauty you kept so well hidden deep inside your heart. A love so pure, soothing and warm, and I grew addicted to your love. I wanna keep this love. I need to know. Tell me, will you still love me tomorrow? Tell me, will you love me when I grow old and gray? Tell me, will you hold my hand in hard and weary times? Tell me, do you love me? 'Cause I need to know. Although it was not all happiness that we saw, some good souls were lost on the way. We grew strong like a fortress, you and me, and our love is here to stay. I wanna keep this love, 'cause I know that I still love you tomorrow. And I know that I hold your hand in hard and weary times. And I know that I love you. Do you say yes, I do? Dat was ie. Dank jullie wel voor het blijven zitten en het genieten. En heerlijk om al die blije gezichten te zien. En ja, ik had het niet zo leuk kunnen inkleden zonder Henk. Onze taalkunstenaar. Dus hij mag wel best wel een applausje. Ja, mooi. Ja, prima. Super. Deze toevallige samenwerking zo leuk had kunnen uitpakken. Dat hadden we nooit durven denken. Hartstikke leuk. Blijf je ook van me houden als ik oud en grijs ben? Absoluut. Nou, namens het klein kunstpodium, namens Mercedes en mij natuurlijk, Gerhard. Hartelijk dank dat jullie hier waren. Eerst Rob en Henk natuurlijk. Het is de tweede keer, maar het bevalt elk jaar beter. Oftewel, nee, vorig jaar was het ook fantastisch hoor. Maar het was weer supermooi. We hebben genoten en nou ja, het weer werkte mee. We waren al bang dat er een bui over zou komen. Dat is allemaal goed gegaan. Dus het was fantastisch. En jullie waren ook fantastisch als publiek. Dus ook bedankt jullie allemaal dat jullie hier waren.
denk allemaal nog heel even aan de bus.